Ze jitten Igor en Vlekje en binnen al op leeftijd. De 11 en 15 jaar oude hoenen binnen intussen troch de beste ambulance naar een tijdelijke opvanglocatie in Drachtste Kompenijen bracht. Hallo oudjes, kom maar. Rob Knoef wie als eerste bij de besten. Ze waren natuurlijk aardig onderkoeld, want ze stonden natuurlijk al een tijdje in de regen. En erg bang en oud en zielig, om maar even zo te zeggen. Het baasje van de hoen hield ze vastknopen. En zelfs de boord waarom naar Holwert pakt. Nou, kijk, en in zo'n situatie gaan we eerst natuurlijk de politie bellen, want het is natuurlijk een strafbaar feit. Dus de politie is ingeschakeld. Politie Dokkum heeft het heel snel opgepakt, is ook gelijk naar de veerboot toegereden. En toen hebben wij, omdat het natuurlijk heel hard regende gisteravond en de honden waren natuurlijk onderkoeld en nat, hebben ze gelijk losgesneden en bij ons in de dierenambulance neergelegd. En wachten op verdere instructies vanaf de politie. De binnenzwargen oer de 15-jarige hoen. Die had bulten en is mager. Nou kunnen de hoenen ziek heljen in de tijdelijke opvang in Drachtste Kompenijen. Ze zijn moe. Ze zijn, heb ik gehoord, gisteren helemaal nat geregend. Dus ook heel koud geweest. Zeker voor de oudere honden is dat heel slecht. Dus ze gaan eerst lekker 24 uur op rust. Ik heb straks even contact met een dierenarts om te zien of er medisch urgent wat is. Maar ik denk eerlijk gezegd dat dat meevalt. Dus dan kunnen we dat uitstellen tot ze morgen een beetje op rust gekomen zijn. Dan gaan we dan naar de dierenarts en eens rustig kijken wat er met ze aan de hand is. En in de tussentijd heel volle liften jouwen. Dat zeker, ja. En we hebben gelukkig een heleboel vrijwilligers. Dus die gaan ze helemaal vertroetelen vanaf morgen. En dan komt dat helemaal goed. Intussen is er een nijhoes van ze voen. Als ze onsterken binnen, zullen ze daarheen.